proberen het wereldrecord draaiorgel Polonaise te lopen. Maar wat is nou een Polonaise? Een rij meesken achter me gewoon, hossende meesken achter me gewoon op muziek. Je hebt de volle verstonden. Het is een belangrijk feit dat je net de volle verstaan hebt, hadden? Nou, je moet er net, nou, je hoort net, je mag je wel verstaan, hè, maar je hoort net de broeken op dat moment. Het lijkt me wel ingewikkeld, hè? Nou, dat is dik. We hebben twee degradaties. We hebben voor gevorderden en beginners. Voor de gevorderden hier rennen met 200 op de schouders. En de beginners, nee, het is correct overal. Ja. Beginners met 1 hand, 2 handen en de oren met 1 hand. Ja. Ja, er zit nog wat bij, hè? Ben je er al klaar voor? Ja, wij wel. Altijd, altijd voor een carnaval. Ja. Voor dit wel, hè? Ja. Je moet aantreden. Wij moeten al op. Jongens, actie, vuur, vlam, los. Nou, dat zie je wel, hè? Geweldig hier. Wat een opkomst. Hartstikke mooi. Kunnen we het volhouden? Ja, helemaal. Ja, het was wel vermoeiend, maar het lukt wel. Dik record. Bopperverwachting. Dit is, ja, Hoeveel? 173 net? 73. En 100 preciseren. Dus dat weer meer is wij toch hier. Nou, goedemiddag allemaal. Welkom bij de derde les. Spannend. Vandaag is de selectie. Dus we hebben 2 lessen hier naartoe gewerkt. Eerste les basis cha-cha. Tweede les de New Yorkers. Dus wil ik nog even goed met jullie herhalen. Voordat straks Sako gaat selecteren. Oké, zoek je eigen partner maar weer op. Ik wil graag jullie voorstellen aan mijn dansleraar, Sako Veld. Besef wel, die 5 paren die ik straks ga selecteren, die dansen sowieso ook op woensdagmiddag 10 juni in de stad Schouwburg de Harmonie. En weet je hoeveel mensen dat er zijn dit jaar? 1400 mensen. Nou ja, wel een beetje spannend natuurlijk, want ja, het is wel een groot publiek en ja, dan wil je er wel een beetje goed op komen. Dus het is niet niks wat er gaat gebeuren. Wat is nou het belangrijkste waar je op moet letten? Ik denk om elkaar aan te kijken en niet te snel gaan. Vijf, 6, 7, ja maar. 1, 2, cha-cha. 1, 2, cha-cha. 1, 2, allemaal hè. New Yorker. 1, cha-cha. 2, cha-cha. 3, cha-cha. Draai om. En 1, cha-cha-cha. 2, cha-cha-cha. 3, cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Hoe heet je ook alweer? Juri. Vind je het wel leuk, Juri? Ja, maar het gaat wel steeds beter, hè? Ja, en als je deze week nog wat extra traint, denk je dat het dan beter gaat?
Jawel. Oké, nou dat wilde ik even weten. Maar gewoon even weten, ja natuurlijk. Als je nou denkt, ik ga nog wat extra oefenen, zou het dan beter gaan? Nog, volgende week? Dat denk je wel. Nou, gefeliciteerd, je bent geselecteerd. Ga maar zitten. Ja? Muziek. 1, 2, 6 ja. 1, 2, 6 ja. 1, 2, 6 ja. We hadden het gehad over een New Yorker. En die New Yorker, die moest je met die voet naar de... Ja, dat is even schrikken, hè? En hoe vind je je eigen dansmoves tot nu toe? Nou, niet echt heel goed, want ik ben niet echt een danser, maar dat gaat denk ik wel. Uiteindelijk is het als jongen sowieso wel goed om een beetje te kunnen dansen, denk ik. Ja, soms wel, ja. Dus je beseft je ook wel dat je hier voordelen misschien bij kan halen. Ja, je hebt altijd wel voordelen aan dansen, dat is altijd wel zo. Beetje leuke meiden versieren. Ja, dat weet ik nog niet echt. Kijk me eens aan. Dikke high five, gefeliciteerd. In het begin, ik kende hem eigenlijk eerst al, want ik had hem van mijn zus geleerd. Alleen ik vond hem wel heel moeilijk. Heel veel succes. Ja, dankjewel.